Pak een pluk aan de bovenkant, deel hem in tweeën, draai ze naar rechts en de rechter gaat over de linker. Pak er aan iedere kant een pluk bij, draai ze naar rechts en de rechter gaat weer over de linker. Gebruik de Infinity bobbel om hem vast te zetten. Je kan hem ook nog vastzetten. Het puntje rol ik op, daar gaat een schuifspeldje aan en ik zet hem vast. Voor het tweede kapsel pak ik een strookje aan de voorkant. Ik deel hem in drieën en maak een 3 strengen opvlecht. Onderdoor, onderdoor. Pak er steeds een plukje bij. Tot aan het oor pak ik er aan beide kanten een plukje bij. Daarna alleen aan de bovenkant. Maak de vlecht wat breder. Ook aan de andere kant maak ik een 3 strengen opvlecht. Zet de vlechten vast met de sierspeltjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee! Je kan ze hier daar bestellen of in de link van de beschrijving.